muren kraken voegen, zeker kragen vroegen vragen. Tussen muren barsten groeven, krassen deuren, smeuren kleuren. Tussen muren kraken voegen, zeker kragen vroegen vragen. Tussen muren barsten groeven, krassen deuren, smeuren kleuren. Steeds minder op slot en steeds meer van hetzelfde. Argumenten smoren kussens en het raam laat zich dicht om roken te leunen. In een ver gezicht. Tussen muren staarden wij. Lange nachten zonder deuren. Vermoedens van iets anders dan wel samen. Tussen muren van flinterdun fluisterend vloeipapier. Van groot gerifte razen om de randen. As op spiegels, groen gruis op de grond. Lege kasten, droge kwasten en een blakerend plafond. Kruipt dat zwilgezolde lucht aan het zwarte blakenlicht. Vindt een woord de nacht, een poetsklep en een sticht. Tussen muren staarden wij. Lange nachten, zonder deuren, vermoedens van iets anders dan wij samen. En het raam liet zich open, om rokend te leunen. In een ver gezicht. Stoeka's en heinkels naderen boven het laagland. En daaronder de dokken, een vuil kleed over de randen. De hef geheven met het lef van laatste overmoed. Standhouden voor vrijheid die de wil van haat verzet. Ik zie straten voor vaders. Met armen vol moeders. Met knuisten in een smeulend kleed. Op weg naar schuilkelders. Stoppen in nissen. Bidden achter planken. Spanten op de kletten. Het schreeuwen, het gieren. Het bruisen. Het branden. Deze stad, waar ik ooit een hinkstap was, smeult als hinkstap op de brandgrens. Hinkstap op de brandgrens. Vanavond ben ik hier met een aantal jaren Arie Holdijk weer eens, zoals de woorddansers. En we gaan nog een laatste stuk doen. Dat lijkt me wel. En fijn om hier weer eens te zijn. En volgende week ben ik weer 010. Dus heerlijk. Het stuk heet